Welkom bij WijnTV. Vandaag in de uitzending Fred van Asselt met Tarapaca Carmenere. Fred, wat hebben we vandaag voor wijn? Vandaag hebben we Vina Tarapaca uit Chili, uit de Central Valley. Deze wijn is gemaakt van de Carmenere druif. En dus een typische druif voor Chili. Het lijkt een beetje op de Franse Merlot, maar hij is net iets wat krachtiger en steviger. En waarom zo typisch voor Chili? Deze druif is eigenlijk herontdekt in 1996. Toen stond hij gewoon tussen de Merlot-druiven ingeplant. Hij werd gewoon bij de Merlot-druiven verwerkt, totdat er iemand achterkwam dat het toch wel een verschillend druif was. En sinds die tijd is hij ook separaat aangeplant en wordt er ook wijnen van gemaakt. Dus in Europa is hij eigenlijk verloren gegaan door die Phylloxera vastatrix, die druifluisziekte. Maar de hugenoten hebben meegenomen naar Chili toe en daar heeft hij overleefd. Okay. Dus heel bijzonder, heel apart. Nu zie ik dat je hier verschillende flessen hebt staan. Ja, Tarapaca is een groot wijnhuis. Ze hebben zowel in de breedte als in de diepte hebben ze gewoon een breed groot aantal druivensoorten. Dit is een varietal, maar ze hebben ook nog reserva's. Ze hebben ook nog kranreserva's en ze hebben ook single vineyards. Dus ze hebben een breed scala aan druivensoorten en aan kwaliteiten. En dit is de varietal, dit is hun dagelijkse wijn. Lekker fruitig, het heeft geen houtlaging gehad. Het is een wijn wat op stainless steel heeft gelegen, dus op roestvrij stalen vaten. En zo behoudt u veel meer zijn fruitigheid. We kunnen hem wel even proeven. Ja, lijkt me een goed idee. Je ziet, de kleur is ook mooi donkerrood tegen het paarse aan. Een vrij intense kleur. Mooie jonge wijn. Deze wijn hoeft ook niet echt te rijpen. Ze zijn al klaar als ze in de fles zitten. Hè? Ze kunnen best een jaar, twee jaar in de fles rijpen, maar het is niet noodzakelijk. Ja. Een elegante geur. Beetje zwarte bessen, kruiden. Maar heel verfijnd. Gewoon een hele lekkere, fineuze geur wat erin zit. De smaak is aangenaam fruitig. Hij is ook lekker fris. Heeft geen tannines. Hè. Een wijn heeft vaak van die droge, zure tannines. Dat heeft deze wijn niet. Hij is gewoon een plezierige drinken. Je kunt hem voor de avond drinken bij een stukje kaas. Maar het is ook een goede begeleider bij de maaltijd. Als je van niet te zware wijnen houdt. Proost. Proost.